Stel dat je morgen ontvoerd wordt. Met wie van de 3 anderen zou je dan opgesloten willen worden? Oh, is dat mijn kitchenet? Wat doet dat ertoe? Ja. Is dat mijn koken? Is door eerder voorzien? Koken, dat kan ik niet, hè? Ja, en ik snurk, hè? Ook belangrijk misschien. Oei, ja, daar kan ik ook niet tegen snurken. Lux, gewoon focussen. Ja, maar Dirk, ik zeg het liever op voorhand, hè? Want ja, voor mij is dat niet plezant om iedere keer wakker gemaakt te worden. En ik kan er niks aan doen, want dat is een afwijking van mijn neusbeen. Ja, maar dat kun je laten opereren, hè? Ja, nee, maar ik doe er nog tijd voor, hè? Ja, stel dat ik morgen ontvuur. Mannetjes, wat is dat hier allemaal, zeg? Ik vraag 5 minuutjes focus. Dat is nu toch niet te veel gevraagd? Ik stel een vraag en jullie antwoorden op die vraag. Het wordt niet moeilijker, oké? Sorry, Dirk. Nee, maar ik zal al een afspraak maken met een dokter. En dan is dat van de baan en van dat neusbeentje. Bon, eerste vraag. Stel, je wordt morgen ontvoerd. Met wie van de 3 anderen wilt je dan opgesloten worden? Koen de Bouw. Ja. Ingridje, serieus, kom. Allee, sorry, met de Luc dan. Hè? Smos, jij? Smos? Ja, Ingrid, sorry, Luc. Luc, jij? Ingrid. Ja, je weet nooit hoe lang dat je opgesloten wordt. Dus heb ik liever een vrouw bij mij, hè? Geen uitleg, Luc. Enkel een naam. Ja. Tweede vraag. Oeh, en jij? Jij doet niet mee, of wat? Ik zou mijn zus kiezen, zonder enige twijfel. Tweede vraag. Wie zou je als eerste redden uit een brandend huis? De Luc. Ingrid, vrouwen en kinderen eerst. Enkel een naam, Luc. Ik ook Ingrid dan. Oh, dat is kei lief. Ja, hè? Hey. Hey, die teambuilding begint hier al fameus te werken. Ik voel dat. Merci, Dirk. Want dat is een Dirk, hè? Je voelt dat hij ergens naartoe wilt. Ik zo begon niet weten naar waar. En ik heb dat deels met een Dirk. Ja. Dan een derde vraag dan. Dus wie zou je dan als tweede dan redden uit een brandend huis ook? Hè? Goh, ja, de jongste dan, hè, de Smos. Ja, goed gedacht. Ik ook. Smos. Ja, Smos, natuurlijk, Smos. Ah ja, tuurlijk, Smos. En jij, Luc, waarschijnlijk, hè, Smos? Ah ja? Hè? Ja, maar ik ging eigenlijk u kiezen, Dirk. Ah, is het waar? Ah ja, toevallig. Ja, natuurlijk. Nu juist ging er iemand mij kiezen. Ah ja, is dat friendship, jong? Laat hem maar opbranden, jong. Hè? Niet met mij willen opgesloten worden. Wat is dat hier, zeg? Stink ik of zo? Mocht dat zeggen, hè? Stink ik? Dirk, doe eens rustig. Ik ben rustig, Ingrid. Maar zeg maar gewoon waarom. Waarom mag ik niet mee naar die film komen kijken? Dirk, jij ging toch je paparazzen doen gisteravond? Ja, Ingrid, gisterenavond nu toevallig wel, ja. Maar daar gaat het niet over, Ingrid. Jullie vragen mij nooit mee voor zo van die dingen aan het werk. Waarom niet? Dirk, jij zit toch ook gewoon niet echt een na het werktype? Oh, ja, nee, dat is... Ja, en je drinkt ook niet, Dirk. Ja, je laat hem nooit gaan ook niet, hè? Ah, is dat? Kan ik me niet laten gaan? Is dat? Oh, god. Hier, zeg, ik kan me niet laten gaan. Je ziet dat helemaal verkeerd, Luc. Hier, zeg. Voilà, zeg. Hup, kijk, zeg. Oh, maar zeg, die vest gaat hieruit. Ongelooflijk. Hier, zeg. Voilà, zeg. Bedrijfsleider wordt een party animal. Da-da-da-da-da.